Oh, komt-ie, er komt wat. Ja hoor. Kijk eens. Werkt oldschool kunstaas nog steeds net zo goed als vroeger? Dat gaan wij vandaag uitvinden. Dit zie je in deze video. En luchten. Oh, pak hem, kom op. Ja, hangen. Yo, vis. En weer. Sweet. Nice. Lekker dat breedbeeld zo. Breedbeeld kikken. Zo, hallo allemaal. Bijna de regen in je klauw. Zo, hallo allemaal. Welkom terug op kanalgratis.nl. Mijn naam is Lau. En ik ben hier vandaag samen met mijn vader Erik weer. Hoi. Vandaag staan we lekker aan het water. Gaan we lekker vissen vandaag? Ja, zeker weten. Maar we gaan wel iets speciaals doen. Zeker. Tegenwoordig heb je natuurlijk allerlei soorten modern kunstaas. Neem jerkbaits, Miura's mouse, chatterbaits, alles wat hip is. Maar ja, zo zijn we natuurlijk allemaal niet begonnen vroeger. We zijn vroeger allemaal begonnen met spinnertjes, kleine plugjes, dat soort dingen. Ja, zeker weten. Dus we gaan een beetje oldschool aan de gang vandaag. En niet alleen met aasjes. Ik heb vandaag zelfs mijn oldschool spinhengel uit de kast gehaald. Met een lekkere spinmolen erop. En we gaan met... Lepels, spinners. Gewoon echt ouderwetse aasjes. Ja? Ja. Kijken of dat gaat werken. We gaan vandaag lekker vissen met oud, oldschool kunstaas. En ja. We gaan het zien. Ik heb er zin in. Ik ben benieuwd. Yes. Zo, ik start vandaag met de gouden Veltic, maatje 6. Met een beetje verzwaring. Lijkt me moeilijk gooien anders met het rieltje. En ja, de spinners drukken zichzelf natuurlijk sowieso heel erg omhoog. Dus een beetje verzwaring is niet erg. Op een 60 gram hengeltje. En om een beetje in de toekomst te blijven, heb je wel een wc'tje. Dus ja, kijken wat het gaat worden vandaag. Lekker terug naar de basics, zoals we allemaal begonnen zijn. Behalve dan ja, de rail uit de toekomst. Maar ja, lekker met spinnetjes, lekker met lepeltjes. Klein water, kijken of we ja, wat mooie snoekjes kunnen vangen vandaag. Zo jongens, old school vissen met de lepel. Stevige drecht eraan, dus we gaan eens even kijken. Ik ben heel benieuwd. Even wennen, want hij wappert alle kanten op in de lucht, dus het is een beetje ongelijk projectiel als je hem werpt. Mijn lepel is vrij simpel. Hier! Snoek! Jongens, de eerste snoek van de dag is binnen. En wat voor een monster. Het is echt, nou, ik denk wel de kleinste snoek die ik in tijden heb gevangen. Eerste vis van de dag op de klassieke Veltic spinner. Het is een snoek, echt een monster, maar niet heus. Maar ja, hij is klein en de toekomst, dus we gaan hem lekker terugzetten, jongens. Daar gaat hij. Lekker. Yes. Nee, hartstikke vast. Oeh, maar het komt wel mee. Oh, wat een dikke steke tak is dit. Wil ik hem erbij hangen? Ja, dat mag. Ik denk dat het handig is, of rek je het? Oh. Hij gaat de kant in, hè? Oeh. Oei, oei. Zo. Je bukte echt precies op tijd en geen recht over je heen. Oh. Jezus, levensgevaarlijk. Oh. Yo, vis. Ook een hele dikke, geloof ik, zo weer zo te zien. Ja. Hij is iets groter dan ja, hij is iets groter dan ik dacht ook. Het was nauwelijks een beetje, maar. Hij is niet zo heel groot. Nee, het is vis. Hoi. Hoi. Hebben die kip. Haha, kijk eens aan. Het duurde even, maar ik heb er een. Op de lepel, de rode lepel. Het is ook weer een supermonster. Maar vis is vis, zeggen we altijd. Dus je ziet het. Zelfs de ouderwetse kunstaasjes waar het allemaal ooit mee begon, vangen gewoon vis. De eerste is binnen voor mij. De eerste voor Lau was al binnen. We gaan gewoon op zoek naar de grotere jongens. Komt vanzelf een keer. Dat is twee. En... hoppakee. Dus hij mag weer zwemmen.
Zo jongens, de eerste dag is over. Een hele taaie dag. We hebben maar liefst 2 hele kleine visjes gevangen. Zo, ja, het was echt een vet pot. Dus ja. Het avontuur is nog niet over. Ik ga nog doorvissen, want we geven niet op. Nee. Dus we zijn nog niet klaar met de video. Er komen zeker nog in ieder geval 1 dag vissen, want ik moet gewoon meer vangen. Ik weet zeker namelijk dat die oude stukken kunstaas super goed werken. Ja, alleen kunnen vissen, vangen. Vandaag was gewoon een taaie dag. Ja. Dus we sluiten in ieder geval vandaag de dag af. Maar we gaan gewoon weer verder. Dus je hoeft de video nog niet weg te klikken, want we gaan gewoon, gewoon doorvissen. Absoluut, er komt meer vis. Zo jongens, daar zijn we weer. Een paar dagen later. En zoals jullie kunnen zien, het regent vandaag. Het is typisch snoekweer. En we gaan weer verder met het ouderwetse kunstaas, met de old school spul. Ik heb een lepeltje aangedaan. Gaan we kijken of we vandaag in het typische snoekweer weer lekker een mooie snoek kunnen vangen. We zijn weer in klein water vandaag. En nou, we gaan het zien. Let's go. Kijk eens. Hoppa. Oh, weer een mega snoek. Oei, oei, oei. Kom maar, jongen. Kijk dan, jongens. Hoe dan? Weer een mega snoek op de lepel. Ik wist hem net al. En nou hangt hij. Even kijken. Zo. Nou, we zijn nog niet super lang bezig. Zoals je ziet, het regent flink. En ja, toch het derde visje van de challenge eigenlijk. Geen grote. Als je ziet ook, die lepel is net zo groot als zijn hele kop. Maar goed, hij pakt hem toch. En daar gaat het om. Deze jongen mag weer lekker zwemmen. Heeft hij nog een mooie lief hier. En weg. Haha, nice. Oh, komt ie, komt ie, er komt wat, er komt wat. Ja hoor. Oh. Ik zag hem er al achteraan komen. Ik zag de golf. En hangen. En weer, jongens, het houdt niet op. Een monster. Weer een dikke, dikke bak op de lepel. Deze iets groter dan die we straks hadden. Maar goed, het is een visje en daar draait het om. Zo, hup. Nou, weer een prachtig mooi klein snoekje. Super mooie blauwe gloed erop. En dat betekent alleen maar dat ze zich hier goed voortplanten. Dus deze rakker mag ook weer lekker zwemmen. Kan hij in de toekomst zich ook gaan voortplanten. Daar gaat hij. Oké, ik ben nu ongeveer een half uurtje aan het vissen en ik vang net mijn tweede snoekje. Super nice. Weer allebei geen grote. Net als de vorige keer vingen we ook geen grote. Maar goed, vis is vis. Wellicht ligt het aan de aasjes, misschien in de jaargetijden. Maar goed, we hebben nog een hele dag zo meteen om nog een grote snoek te gaan vangen. Wat ook wel leuk is aan deze wateren, waar we de vorige keer visten, de vorige dag. Dat was in de wateren waar ik echt opgegroeid ben. Waar ik ben begonnen met snoekvissen, waar ik überhaupt ben begonnen met vissen. En samen met mijn vader veel gevist toen ik echt klein was. En deze wateren hier, dat zijn de wateren die toen ik op school zat, ik heel veel heb gevist. Dus ze zijn wat recenter, zijn 3, 4, 5 jaar geleden. Maar nog steeds wel echt wateren waar ik vroeger veel gevist heb en nu al een tijd niet. Dus het is super leuk om met deze oude waters weer vis te vangen. En we hebben nog heel veel kilometers tot we af kunnen lopen. Dus dat gaan we ook zeker doen op jacht naar een mooie snoek. We misten hem al. En nou hangt hij. Weer geen grote volgens mij, maar het wellicht een van de grote van het stel. Op de lepel, once again. Snoekje nummer 3 van de dag en 5 in totaal. Wederom op de rode lepel. Ik zag hem al een keer missen en ik draai rustig door en hij hangt weer. Het is weer geen monster, maar goed, dat maakt niet uit. We krijgen in ieder geval lekker beet en daar draait het om. Super mooi snoekje weer. Gaan hem weer lekker releasen. Doei. En weg. Ja, nice. De eerste stek is afgevist. En we hebben 3 vissen gevangen. Maar vooralsnog lijkt de lepels en de spinners net als vorige keer. Vooral in de smaak te vallen van de kleine vis.
Ja, deze hebben we afgevist. We gaan door naar de volgende. En ik hoop toch wel even dat er niet gewoon een visje van 60 of 70 opklapt. Op zich is het natuurlijk leuk voor het vangen van die kleintjes. Maar het liefst vang ik natuurlijk wel een keer een leuke. We gaan ons best doen. We gaan nu naar de volgende stek. En ik zie jullie daar. Betere. Hij mist hem. Oh, pak hem. Kom op. Dat is een betere. Komt hij. Pak hem. Kom. Nee, joh. Hij zwemt hier. Oh, wat. Hoe dan? Rustig terug. Ja. Nee. Oh. Oh mijn god, wat is de kans. Oh, gelukkig. Ik mis hier net een snoek, jongens. En ik doe een worp en ik vis hem heel traag terug. En ik voel hem in één keer hangen, maar dat was een brasem. Glad hier beneden. Oei. Floep. Nice. Pak hem dan. Baars. Kijk eens. Niet te geloven. Ik zag hem dan een paar keer achteraan happen. En ik laat de lepel even stilvallen voor de kant. En meneer Baars pakt hem. Een leuke bijvangst voor vandaag. Op de lepel. Ongelooflijk ook wat voor rovers dit zijn als je dit formaat ziet. Niet normaal. Maar een hele leuke bijvangst. Helemaal geen hele grote baars. Kijk maar naar die lepel. Maar deze baars durft ook. Superleuke bijvangst. En die kun je ook verwachten als je met het kleiner... Kleine kunsthuis in dit soort water gaat vissen. Vroeger ook veel als bijvangst gevangen. Op plugjes en lepeltjes en dat soort dingen. En nu vangen we ze ook weer. Dus nice. Deze mag weer netjes gaan zwemmen. Doei. Zo jongens, jullie kunnen het zien. Het is bijna donker. Het is tijd voor de laatste worp op deze stek. En voor de laatste worp van vandaag. We hebben er weer een hele dag op zitten. We hebben weer de hele dag lekker gevist. De nodige vissen gevangen, de nodige aanbeten gehad. Misschien op de laatste worp nog wat. Ik denk het niet. Kijken, komt mijn lepel aan. Helaas helemaal niets, maar dat mag de pret niet drukken, want we hebben een superleuke dag gehad. Zo jongens, dat was hem dan voor vandaag. We hebben er weer een dag vissen op zitten. We hebben nu in totaal 2 dagen gevist met het Oldschool Kunsthaas. En de conclusie is dat het zeker werkt. Maar wat ik heel opvallend vind, is dat we eigenlijk alleen maar de kleine vissen ermee hebben gevangen. Zoals je ziet aan de lepel, hij is goed te pakken genomen, maar eigenlijk alleen maar door een kleine vis. Dat is best wel iets opvallend. Hoe het kan, ik weet het niet. Misschien is het het type water, misschien is het de aanbieding van het kunsthaas, misschien is het de temperatuur of de tijd van het jaar. Ik weet het niet zeker. Als jullie wat denken te weten, laat het zeker weten in de comments, want ik ben heel benieuwd wat jullie ervan denken. Mochten jullie dit soort video's nou leuk vinden, laat het dan zeker even weten in de comments. En schrijf met wat voor kunsthaas jij veel hebt gevist vroeger. Mocht je deze video leuk vinden, dan zeker even een blauw duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren hier beneden. Vergeet ook zeker niet alle andere kanaalraadskanalen uit te checken. En als je dat gedaan hebt, zeg dankjewel voor het kijken naar deze video. Ik zie jullie de volgende keer bij een nieuwe video. Later! Dat is nog een bonus. Oei. Zo. Het is al na de outro. En ik loop naar de auto toe. En ik denk, ik maak onderweg nog even een paar worpjes. En ik vang er nog één. Dan moet je kijken hoe die de rechter in heeft zitten. Niet normaal. Die wou hem wel hebben. Oké, hij is los. Dan mag deze racket ook weer zwemmen. Daar gaat hij. En nou is de video echt afgelopen. Tot de volgende, jongens.